Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 17 juni 2026. Mijn naam is Ashur Dial, uw verslaggever voor vandaag. Vermisser eist harde aanpak van spookambtenaren en non-performers. DNA-lid Rabin Permisser heeft tijdens de begrotingsbehandeling opgeroepen tot een snelle en concrete aanpak van spookambtenaren en zogenoemde non-performers binnen de overheid. Volgens de NDP-fractieleider moeten mensen die salaris ontvangen zonder daadwerkelijk te werken uit het systeem worden verwijderd. De spookambtenaren en non-performers moeten meteen aangepakt worden. Begin hun salarissen te stoppen. We eisen concrete stappen met resultaten, zei Permisser maandag in het parlement. Volgens hem is het onacceptabel dat er duizenden ambtenaren zouden zijn die niet werken, maar wel betaald worden uit belastinggelden. Hij stelde dat dit niet alleen het vertrouwen van belastingbetalers ondermijnt, maar ook geen recht doet aan de vele ambtenaren die dagelijks hun werk verrichten. Afonsua vraagt opheldering over beheer en inkomsten van sportaccommodaties. De besteding en het beheer van overheidsgeld voor sportinfrastructuur hebben tijdens de begrotingsbehandeling in de DNA geleid tot kritische vragen van NDP-parlementariër Silvana Afonsua. Zij plaatste vraagtekens bij de transparantie rond sportaccommodaties en kunstgrasvelden die met publieke middelen zijn aangelegd. Volgens Afonsua worden sportaccommodaties na aanleg of renovatie overgedragen aan beheerders, maar is het niet duidelijk op basis van welke criteria deze personen of organisaties worden geselecteerd. Ook bestaat er volgens haar onduidelijkheid over de inkomsten die worden gegenereerd uit het gebruik van de faciliteiten. Lau roept de regering op tot economische diversificatie naast oliesector. Assembleelid Jeffrey Lau van de NPS heeft tijdens de behandeling van de begroting gewaarschuwd voor de grote afhankelijkheid van de staatsfinanciën van toekomstige inkomsten uit de offshore oliesector. Volgens hem rust de schuldstrategie van de overheid grotendeels op de verwachting dat de olieproductie volgens planning van start gaat en dat de olieprijzen gunstig blijven. Lau wees erop dat de regering verwacht dat de staatsschuld vanaf 2029 opnieuw onder de wettelijke van 60% van het bruto binnenlands product zal uitkomen. Volgens het parlementslid is die verwachting echter sterk gekoppeld aan de verwachte opbrengsten uit de oliesector. Dat geldt eigenlijk uitsluitend voor het oliescenario. Zonder die olieinkomsten wordt de schuldnorm niet gehaald. Dat maakt de schuldstrategie kwetsbaar, stelde Lau tijdens zijn bijdrage aan de begrotingsbehandeling.